In de oertocht zoeken we naar de toekomst van het vervier naar het Amelon en Schiermonnikoog. Al jaren had de veerverbinding naar het Amelon last van vertragings, om te vargul ondieper en langere wordt. Ondieper, omdat het hele waard tjende zeespiegelvreging in omheeg komt. En langer, omdat alle bochten in de vargul uitslieten en per saldo wordt de route dan gemiddeld langer. Rijkswettersteert docht wat ze kin, maar de beheinings die er binnen voor de diepte en breedte van de vargul vanwege regeljouwing, voor de bescherming van de waadnatuur. Protte informatie in 30 seconden. Laat het maar even indalen. Want er komt nog volle meer. In deze extra lange online aflevering van de Oertocht zoeken we wat dieper en langer naar de geul van het Amelon. Kijk, en dit is op volvloed zoals ze dat noemden. Kijk, dit is die oude teding van Berkhoutdam waar die luidjes overheen lopen. Kijk, en hier liggen die schepen nog. We beginnen op bezoek bij oud-kapitein Gert-Jan Verbeek met zijn eigen mening over de kwestie. Wij zitten hier en met Natura 2000 en dan zit je ook nog eens een keer met een werelderfgoed. We hebben ons totaal opgesloten en molenstenen om ons nek gehangen. We kunnen niks meer. Het soms wel eens zijn dat terug de zandse komt dat het hele water dicht slipt. Nou, dat is niet wat we waarnemen. Wat we waarnemen al 100 jaar lang uit de meetreeksen die we hebben, dat de Waddenzee zich al 100 jaar lang aan het opvullen is met een bepaalde snelheid. En er is zand in overvloed. Hè? De hele Noordzeekust bestaat uit zand. De eilandkoppen en staarten bestaan uit zand. De watplaten bestaan uit zand en slib. Dus in die zin is er zand in overvloed. En de suppletie die zorgt er alleen maar voor een heel lokaal dat het systeem daar wordt teruggezet. Maar leidt niet tot echt gigantisch veel toename in het aanbod. Hè? Dus vooral de omvang van geulen. De hoeveelheid water die doorheen stroomt is bepalend voor de hoeveelheid die de Waddenzee inkomt. Ja. Je ziet geen toename in de hoeveelheid slib die naar binnen komt of zand? Nee, uit de volumeberekeningen die we hebben van de Waddenzee, daar zie je geen toenemende trend sinds we zijn gaan suppleren. Je ziet niet een versnelling van het opvullen van de Waddenzee of zo sinds het suppletieprogramma medio jaren 90 tot stand is gekomen. Dus al vanaf begin jaren 90 suppleren we. En we zien geen versnelling in het opvullen van de Waddenzee sinds die tijd. Sterker nog, er was bijvoorbeeld een hele sterke versnelling in het opvullen van de westelijke Waddenzee na aanleg van de afsluitdijk. Dus met name de ingrepen achterin de bekkens, die zijn van groter invloed op het opvullen van de Waddenzee dan wat er aan de buitenkant gebeurt. We stappen op de boot naar het Amelon, naar Gert-Jan Verbeek, jarenlang kapitein West bij Wagenborg. Wat vindt hij ervan? Die geul, die verandering waar die nou aan onderhevig is, dat is een oud verhaal. Dat is al jaren gaande. En de grote boosdoener in dit hele gebeuren, dat is de afsluitdijk. Als je naar de geschiedenis kijkt, we beginnen in Amsterdam. Het voor Pampers liggen, Amsterdam verzanden. Die VOC-schepen die hadden de grootste ellende, die lagen op Texel. De teloorgang van Horen, Medemblink, Enkhuizen. Nou, dan hebben we nog voor Friesland het vrouwtje van Stavoren. Ook verzanding. Ik bedoel, dat probleem is van alle eeuwen, om het zo maar te zeggen. De polders van Holwert die zijn van 1580 en 1590, om maar te zeggen, het is de locatie Holwert. Nou, in 1888, 1880 in die buurt legt Teding van Berkhout daar een dam aan. Op die dam is die pier aangelegd, die we nu hebben. Dus daar klopt al iets, qua setting klopt niet, maar voor die tijd was dat enorm. In 2019 verschijnt er al een rapport wat geen spaan heel laat van het vaarwater naar Holwert. Daarin wordt het omwonder gewoon gezegd van 2029 is Holwert onbereikbaar. Nou, dan ook nog in het licht van Holwert aan zee heeft datzelfde bureau, dat is Deltares, die komen voort uit de studiedienst van Rijkswaterstaat. Zegt ook van, het is een heilloze zaak, het kan niet. Kijk, de grootste vijand op het ogenblik van de veerdienst en van het eiland, de bereikbaarheid van het eiland, is een heel klein plantje. Dat is, wordt ongeveer zo groot, je kunt het eten, het heet zeekraal.
Nou, achter de zeekraal aan komt het lamsoor. Ook weer een lekker plantje, kun je ook eten. Dat noemen ze dan de zoutminnende vegetatie, de salinen. Kijk naar luchtopnames uit de jaren 70. Dan is de groei van dat soort spul, dat is tot aan het oude hoofd. Zeg maar de oude pier, wat nou het kwelde belevingspunt is. Als je nu kijkt, nou, het is al een aardig eindje richting de geul. Het zit zowat tegen de geul aan. De begroeiing, de pionierbegroeiing. En dat zijn allemaal tekenen van, het is het begin van het einde. Ik zeg nogmaals, dat stukje wat in de Amelanden staat, van dat we anders moeten gaan denken op Ameland, dat zullen we moeten. En dat heeft Van Lange ook in een artikel gezegd, van het wordt nooit meer zoals vroeger. Dat is gebeurd, de jaren 60, 70, 80, 90, 10 noemen ze. We lopen letterlijk en figuurlijk tegen een muur aan. Het is heel moeilijk. Oud-kapitein Gert-Jan Verbeek giet ook wel eens op de koffie bij Willard Molenaar, de KNRM-skipper op het Ameloon. En die had vroeger ook als baggeraar werken. Rijkswaterstaat is, wat Gert-Jan ook zei, is ook aan regels gebonden. Dus die kunnen ook niet alles. En die doen ook hun stinkende best. Alleen, als je een paar regeltjes overboord zou gooien, dan zou je wel een goede geul kunnen baggeren. Zoals? In ieder geval meer diepte en meer breedte voor de veerboten, zodat die fatsoenlijk de overtocht kunnen doen. Je moet niet vergeten, dit hele gebied, dat noemen ze vloeddominant. En dat betekent niks anders. Wat de vloed brengt, neemt de eb niet allemaal mee terug. Dus je kunt hier baggeren, en net wat Willard zegt, tuurlijk is dat baggeren geen probleem. Je kunt er een geul naartoe baggeren. Maar op termijn is het niet houdbaar. Je kunt het niet blijven onderhouden. Het blijft omhoog komen. Willard had vroeger zelf op hele grote baggerschepen werken, maar die ben zak rut dat ze net in deze geul passen. Dit zijn op zich wel goede schepen voor hier, omdat je het niet groter en dieper mag maken. Ze moeten gewoon de geul onderhouden. Ja, waar ik wel een beetje, volgens de morfologen is dat het effect niet heel, maar waar ik wel zelf een beetje mee zit, ze gooien het baggerslip, gooien ze, vrij dicht bij de vaargeul, dumpen ze dat weer. En ja, dat vind ik wel zonde, want je houdt het in het gebied. Dus je moet steeds meer baggeren. Maar ja, de morfologen die zeggen dat dat niet zoveel uitmaakt. Maar zelf denk ik wel. In elk geval weten we dat voorbij Holbert, daar zie je de geul, daar zie je de natuurlijke geul liggen, zoals die er van nature bij zou liggen. Ja. Daar is hij slechts 2,5 meter diep. Oh ja. En we baggeren hem op 4 meter, hè? Dus je moet 2 meter extra afgraven, constant, om hem te laten voldoen voor de veerboten. Ja. Volgens de afmetingen die zijn afgesproken in het Nationaal Waterprogramma. Ja. En in het beheerplan Natura 2000. Ja. Ja, en verder kunnen we ook niet baggeren, want we zitten ook met die natuurwetgeving. Dus we zitten binnen de kaders van de natuurwetgeving. En te zoeken naar een optimum wat nodig is om de veerboten goed te kunnen laten varen. Vorig jaar is na een protestwarmig water een extra skip bijzetten. En die is er heel tijd bij bleun in de geul. Toen hadden we 3 winterstormen, meende ik. Ja, 3 achter elkaar. Ja. 3 in 1 weekend. Dus dan... Toen is er een extra baggerschip bijgezet. Toen is de Ameland erbij gekomen, denk ik. Hè? Nee, de Maori. De Maori kwam toen eerst, ja. Dus om al dat achterstallige werk weer weg te werken en de geul weer op de vereiste diepte te krijgen. Ja. Dus daar ben je eigenlijk maanden nog mee zoet geweest om... Ja, dat stuk bij de 38 was toen helemaal verzand, zeg maar. Daar kwamen we gewoon niet doorheen. Dat waren gewoon allemaal bakjes zand. Dus dan heb je deel vlak bij Holbert, hè, wat normaal heel slipperig is, daar lag op dat moment allemaal zand. De baggeraars werken in de zomer een beetje vooruit om die stormen vat te wijzen. Het zou best eens een keer voorkomen kunnen dat de geul helemaal dicht zit ergens. Theorie zou dat kunnen. Het kan allemaal tegenzitten. Ja, dat is ook de natuur. Ja. Hè, dus dat, dan kan je desnoods extra capaciteit gaan inzetten, maar dat moet je dan ook van elders halen. Dat heeft ook aanvoertijd nodig. Dus dat kan inderdaad leiden tot achterstallig werk. En daarna nog weken, zo niet maanden, nog bijwerken om alles weer op vereiste diepte te krijgen. Ja, maar toen na die stormen hebben wij nog dag en nacht gedraaid.
met het hoge water om dit stuk hier op te ruimen van de 7 tot de 13. Die was dan helemaal dichtgelopen. Als je dit als een hart beschouwt, ja, dan hebben we problemen in de haarvaten. Hier. Ja, en de slagaders, de aorta en weet je, de longaderen die lopen hier. Ja. En we kunnen hier wel steeds stents in zetten en proberen om dat open te houden, maar op termijn wordt het hem niet. Dus dan of hier of die verlengen. Moet je vragen? Ja. Patiënt? Nee, ja, dat is het probleem. Oké. Al te lang hoe Geulen praat, er is een jacht in de problemen. Willard en zijn crew moet erheen. Het wat wordt hier droger en droger. Dat betekent dat de geul zich verder terugtrekt. En dan is de vraag van, ja, waar zou je op lange termijn terecht kunnen? Nou, daar is dus heel veel onderzoek gedaan in de verkenning bereikbaarheid Ameland. En een heel een alternatief zou kunnen zijn om in de buurt van Ferbert een nieuwe aanlandingsplek te maken. En daar ligt een natuurlijke geul, een Danzigat, die behoorlijk stabiel is. Dus die ligt al heel lang min of meer op dezelfde plek. En heeft ook een flinke diepte. Als je die route zou kiezen, dan hoef je nauwelijks te baggeren. En die geul die ligt ook veel verder van het wandtij vandaan. Dus we verwachten ook dat die geul veel levensvatbaarder zal zijn, omdat er veel meer water langs zal blijven stromen dan de plek hier bij Holwert. Waardoor je daar veel langer van kan mee profiteren. Ook al is het wat ook daar heel langzaam aan het verondiepen. Je zal er veel langer profijt hebben van een diepe geul. Ja. Ja. Maar het nadeel is dat je een hele nieuwe dam zou moeten aanleggen om daar te komen. Dat is een dam van meer dan 3 kilometer lang door de kwelders en een stuk watplaat. Ja. En dat is heel erg de vraag van hoe zou je dat kunnen realiseren? Want je moet ook weer een stuk natuurgebied heen. Bij de brainstormsessies van Natuurlijk Bereikbaar van Wagenborg wie Urgende ek aanwezig. Die is nog heel tijd voor een kabelbaan. Nou ja, wat ik nooit heb gehoord is om te kijken naar kabelbaanverbindingen. Oud en vertrouwd op heel veel plekken in de wereld. Heel voorspelbaar, heel schoon, want het kan gewoon op elektriciteit draaien. Het kan grote gewichten verplaatsen over langere afstanden. Bedenk dat de langste kabelbanen in de wereld zijn ongeveer 30, 32 kilometer lang. Zijn in Bolivia. Je zou een onderzoek moeten doen in de dimensies techniek, geld, regelgeving, juristerij noem ik dat altijd, en draagvlak. Om te kijken van ja, maar kijk, als de boot niet meer de oplossing is, wat is dan wel de oplossing? En dan in die 4 dimensies kijken van waar kom je dan uit? Onze opdracht is wel om een varende verbinding te onderzoeken. Dus we doen geen onderzoek meer naar een vaste verbinding als bijvoorbeeld een kabelbaan. Die zijn eigenlijk in een voorfase al onderzocht en eerder afgevallen. Dus we richten ons nu echt op een varende verbinding. Bij de waardvereniging ben ik nog net helemaal uitjugen van de kabelbaan. Er zijn heel veel ideeën bedacht van een tunnel, waardoor eigenlijk het een soort schiereiland gaat worden tot een kabelbaan. En die kabelbaan, het is natuurlijk wat betreft de uitstoot en zo heel milieuvriendelijk. Maar het blijft gewoon dat je dan een van de kernwaarden van de Waddenzee, de openheid, dan volledig aantast. We hebben al te maken met windmolenparken die achter de Waddeneilanden liggen op de Noordzee. Er komen er steeds meer en die zie je bepaalde lichtval, zie je die al heel erg op je afkomen. Nou, dat is gewoon een inbreuk op de openheid en een van de kernwaarden van de Waddenzee. Dus daar zijn we wat dat betreft nooit voor. Je kijkt, denk ik, naar een tijdelijk probleem. Dus die morfologie, dat gaat nog wel een tijdje door. Het ondieper worden van dat land. Als ik naar de IPCC-rapporten kijk, dan zie je ook dat vanaf 2050 zie je in alle grafieken de zeespiegelstijging echt wel doorzetten. Dus we kijken naar een tijdelijk probleem van een jaar of 30, 35. En dan, als je bedenkt dat de schepen waar nu mee gevaren wordt nu ongeveer 40 jaar oud zijn, dan kijk je dus naar 1 generatie schepen. Daar gaat dit in wezen over. Nou, het voornaamste argument waarom die niet verder wordt onderzocht is dat een van de kernwaarden van de Waddenzee is het open landschap en de open horizon. Dat een kabelbaan daar eigenlijk niet bij aansluit. Ja, oké, dat is eigenlijk om cosmetische redenen afgeserveerd. Nou ja, het past eigenlijk niet helemaal binnen de beleidsuitgangspunten die er zijn voor de Waddenzee. Een van de kernwaarden is dus die open horizon. Dus vandaar dat ons onderzoek zich richt op een varende verbinding. Ik denk dan van, nou, onder de grond door lijkt me niet slim. Ferbert, Ballermerbocht lijkt me nogal een ingreep qua logistiek en heropbouw van faciliteiten. Als ik kijk naar
als ik kijk naar uitstoot, ja, dan zijn die boten zijn gewoon niet meer de toekomst, denk ik. Dat is gewoon lastig. Dus nou ja, zo daar ben ik toen min of meer op uitgekomen. Ja. De kabelbaan zit net bij in het onderzoek van Rijkswettersteert. Maar Urgenda gaat nog wel terug mijn eigen onderzoek. Dit is de brochure van Teding van Berkhout. En het is een uitgave van 1867. Met het traject van de Aanteleggerdam. En dat was dan een idee om een dam naar... En dan naar Ameland. En dan moest dat leiden tot dit. Dus eerst een dam en dan helemaal inpolderen. Inpolderen. Kijk, ze legden die dammen aan. Ik bedoel, nou zie je nog de stenen dam. Maar toen hij net aangelegd had, hadden ze er allemaal een soort vanghokken voor slik aan zitten. Kijk, en dit is op volvloed, zoals ze dat noemden. Kijk, dit is die oude Teding van Berkhoutdam, waar die luidjes overheen lopen. Kijk, en hier liggen die schepen nog. Kijk, er komt Totootje aan uit Holwert. Maar je moet dus realiseren, dit is voor de afsluitdijk, hè? Dus dat water, dat waterbeeld in die Waddenzee is heel anders dan dat het nu is. Ja. Verbeek had een hele boekenkast vol over het water. En er zit nog een plan in om de hele zaak maar in te polderen. Krijgt naar de oorlog. Wat is dit voor plan dan? De wadden droogleggen, bossen erop. En dat was voor de productie van bakkeliet. Zeg maar wat de eerste aanzet tot plastic, een soort plastic was. Gemaakt van cellulose, dus bos voor nodig. Nou, we polderden de wadden in en dan... En dit is van vlak na de oorlog, dus geloof ik van 48. Wat we moeten doen, vind ik, is de manier waarop wij het Waddengebied gebruiken. Hè? Dat we dat aanpassen aan de natuur zelf. We hebben de Waddenzee al heel veel ingeperkt. We hebben allemaal dijken aangelegd. We hebben in de afloop der eeuwen hebben wij stukken van de Waddenzee afgenomen. En de natuur die er nu bij ligt, daar gaat het echt niet goed mee. Ook het ministerie heeft zijn taak natuurbeheer op een goede manier uit te voeren. En daar hoort niet het baggeren op grote schaal bij. En daar hoort een duurzame manier van transport hoort daarbij. Vroeger, in het verleden, voorheen, toen die dijken niet was, die dingen die renden vanuit die kwelder het wad op. Ja. Dan moet je nou eens kijken. Je hebt een dik sloot, dan een dijk, dan een fietspad, dan een breuksteenglooiing waar je niet gelukkig van wordt. Ook weer water en dan moet ik bedoel, als hij van binnen komt, want hij kan ze ook hier gekregen hebben hoor, die dingen, dan is dat voor die beesten is dat een topprestatie. Dat je 4 jongen, want hij heeft 4 eieren gehad, dat hij hier 4 jongen naartoe gebracht heeft. Maar het is weer het rare, met de Tureluur gaat het heel goed. Nou ja, de Lepelaar gaat ook niet verkeerd. En die Scholexter op een of andere manier, die... Heeft het moeilijk? Ja, die heeft het vreselijk moeilijk. Dat is juist zo zonde. Ik bedoel, het is een van de meest... Laat ik zo zeggen, aparte vogels die er is. Oh ja? Er zijn afstudeerprojecten geweest op het asociale gedrag van schoolexers. Oh ja? Ja, weet je wel hoe die dingen bijvoorbeeld roze grutto's kunnen treiteren? Ja, dat is schitterend. We hebben in de afgelopen jaren onderzoek gedaan naar de veerverbinding naar Ameland. En daar hebben we eigenlijk 2 oplossingsrichtingen onderzocht. En de ene oplossing is het verplaatsen van de veerverbinding naar Verwerd. Dus dat zou betekenen dat er ten noordoosten van Verwerd een nieuwe haven gebouwd zou moeten worden. Dat hebben we in de afgelopen jaren onderzocht. En het voordeel van Verwerd is dat de veerboot dan gebruik kan maken van het Danziggat. En het Danziggat is een geul die van nature veel dieper en veel breder is dan de geulen waar we bij Holwert gebruik van maken. Morfologisch sluit het beter aan. Ja? Ja. Dus dat blijkt ook wel uit de laatste inzichten dat dat morfologisch gezien een kansrijke route is. Maar je hebt ook te maken met de natuurbelangen. En daar moet nog heel goed naar gekeken worden of dat zoiets in te passen is. En hoe je dat doet. Of je dan zou werken met een gesloten dam of een dam op palen. Ja. Nou, je hebt bijvoorbeeld ook wel voorbeelden van gezien bij Mont Saint-Michel nota bene. Die dam was ooit ook een gesloten dam. Die had behoorlijk effect op de aanzanding van dat gebied. En
Een paar jaar geleden hebben ze de dam verwijderd en opengemaakt en nu stroomt het weer en dan wordt het weer meer een eiland. Dus zie je wel het belang ervan hoe je zoiets ontwerpt. Naast de impact op de natuur heb je ook nog eens de juridische aspecten. De natuurwetgeving is heel duidelijk en daar is ook onderzoek naar gedaan en daaruit blijkt dat juridisch gezien het vrijwel niet haalbaar is om die pier te verplaatsen naar Verwerd. Conclusie is dan, we blijven in Holwerd en hoe ga je dan vanaf Holwerd zorgen dat het op een duurzame manier het eiland Ameland bereikbaar blijft. En dan kijk je dus naar andere schepen. Je kijkt ook naar een periode, van 2029 dan eindigt de huidige afspraken die er zijn, de concessies zoals het heet, wat betreft de veerboten die naar de eilanden gaan aan de oostkant van de Waddenzee. En dan moet er een nieuwe concessie met nieuwe afspraken liggen. Nou, die periode is vrij kort, tot 2029, om een verduurzamingsslag in te gaan. Die verduurzamingsslag moet nu ingegaan worden, maar die periode van 2029 moet wat opgerekt worden om gezamenlijk met wat er op het eiland qua autoluwheid moet gebeuren, maar ook op het vasteland, om die mensen die naar de eilanden willen te faciliteren. Om dat hele proces goed qua planning op elkaar af te stemmen, heb je meer ruimte nodig dan die 2029. Dus wij pleiten dan ook van, start nu met die verduurzamingsslag. Kijk niet per se naar die 2029, maar kijk verder om dit voor elkaar te krijgen, zodat je echt de duurzame toekomst in kan gaan wat betreft de verbinding tussen het eiland en het vasteland. In het onderzoek scoort het verplaatsen van de veerdam naar Verwerd wel op een heel soort punten positief. Maar er zijn nog meer mogelijkheden. Veruit het meeste baggerwerk vindt ook plaats dicht bij de veerdam Holwerd, in het meest zuidelijk deel van de vaargeul. En vandaar dat we ook een van de oplossingen die onderdeel is van het vervolgonderzoek, is om de veerdam bij Holwerd 1,7 kilometer naar het westen te verschuiven. En om daar een nieuwe veerdam te bouwen. Omdat je dan dat baggerbezwaar, dat baggervolume wat bij de veerdam Holwerd vooral zit, dat ben je dan kwijt. Dus dan reduceer je daarmee gewoon het baggersbezwaar al behoorlijk. Maar dan is ook weer het idee om dan een nieuwe veerdam te bouwen en om het meer zeewaartse deel van de veerdam op palen te zetten. Om ook de natuurlijke dynamiek weer meer de ruimte te geven. Voor de korte termijn houdt het onderzoek ook het advies om de 5-kwartiersdienstregeling uit te vieren. Dat neemt een heel soort stress voort bij alle partijen in de geul. Ja. En vooral nou dit kwartiertje extra bij zit, dat dit ook enorm veel stress neemt dat weg. Zowel bij ons als bij de veerboot. De 5-kwartiersregeling die een tijdelijke maatregel, maar is nou permanent worden en zit ook in het vervoersplan dat al goedkeurd is. Het onderzoek leidt nu in Den Haag en de politiek moet bepalen welke kant het verder op moet. Nou ja, dan zullen we dat ook nog echt verder moeten gaan onderzoeken, uitwerken. Ook de juridische procedures doorlopen. En dan zal er ook nog volop ruimte zijn voor mensen en voor de omgeving om daarin mee te denken.